Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. German Gruber junior, welkom. We hebben je uitgenodigd omdat jouw korte film, de korte papiamenstalige film Sunny, is geselecteerd voor een gerenommeerd festival in New York. Hoe kreeg je dat nieuws? Werd je opgebeld? Kreeg je een mailtje? Ja, we hebben een mailtje gekregen. Dat was de eerste, gewoon een hele soort van euforisch moment. Mm-hmm. Maar de vraag was of wij daar de wereldpremière wilden houden. Ja. En wij hadden daar al een beslissing gemaakt om dat hier op Curaçao te doen natuurlijk. Omdat de film gewoon van hier komt. Dus we waren wel bang. Aan de ene kant heel blij, aan de andere kant, oh jee. Wat Dadelijk gaat het niet door. Ja, precies. Maar je bent geselecteerd om jouw film Sunny, dat is een papiamenstalige film en die wordt in New York op 5 juni vertoond. Precies. Dat is bijzonder, A, omdat het een Curaçaose korte film en B, omdat het een papiamenstalige film is. Waarom heb je laten we bij het begin beginnen. Waar gaat de film over? Ja, de film gaat over een jonge gitarist die bezig is om te voorbereiden om naar Nederland te gaan om te studeren. En we focussen eigenlijk op de laatste dagen van die voorbereiding. En het gaat eigenlijk om alles waar je afscheid van moet nemen als je weggaat. Ja. Dus het is in die zin een universele verhaal van iemand die uit huis gaat. En die soort van nieuwe chapter, dus coming of age, weet je, volwassen worden. En een beetje de rite de passage die wij hebben hier, dat we de hele iedereen wel meegemaakt. Ja, dus in die zin is het een universele verhaal aan de ene kant. Aan de andere kant heeft het een hele mooie persoonlijke focus. Omdat het voor ons een soort van extreme geval is. Ja, je gaat niet alleen uit huis, maar je gaat ook 9000 kilometer verderop. Precies. En waarom heb je ervoor gekozen om het in papiaments te doen? Ja, het was wel de bedoeling om alles vanuit ons perspectief te vertellen. Ja. Nou, voor mijn gevoel is dat een van de belangrijkste voordelen, ik weet niet of je het zo kan noemen, maar een van de dingen die wij hebben om te bieden, denk ik, is onze perspectief op de wereld. Ja. Want we hebben heel veel verschillende invloeden, maar we zitten ook een beetje in het centrum van het Caribisch gebied. En in die zin denk ik dat we een hele originele en bijzondere perspectief hebben op het leven en op heel veel belangrijke punten over het leven gewoon in het algemeen. Dus het idee was om dat vanuit onze perspectief te vertellen. Dan moet het denk ik in het papierment. Dat denk ik ook. En daarmee is het wel geslaagd. Want ik bedoel, je kunt een film maken. Je kunt een film maken die ook op het Curaçao International Film Festival wordt vertoond. Dat is mooi, maar is nog minder groot dan zo'n stap van zo'n internationaal festival. Waarom denk je dat je wel geselecteerd bent voor het Tribeca Film Festival? Weet je, het is een belangrijk. Ik heb mezelf de vraag natuurlijk ook gesteld van wat vonden ze daar bijzonder aan? Ja, want ze krijgen duizenden films. 10.000 in totaal. Echt waar? Ja. En hoeveel worden geselecteerd? Ja, uiteindelijk 1500. Wauw. Ja, en dat gaat over alle films. Dus niet alleen over de korte films, maar alle films. Zo. Dus in ons geval, weet je, voor mij, ik heb ook het gevoel dat korte films ook moeilijker zijn om te selecteren, omdat het leven van een korte film is eigenlijk in festivals. Ja. Je vertoont hem niet In de bioscoop. Nee. Dus ik denk dat ze dan nog intensiever, zeg maar, nog kritischer zijn wat betreft welke films ze dan toelaten. Want dat zijn dan de films die ook waarschijnlijk ook een ander leven gaan krijgen op andere festivals en zo. Dus en ze willen niks over het hoofd zien, maar ze willen ook niet iets selecteren wat niet naar andere festivals gaat. Precies. Het zegt ook iets over de festival zelf. Ik denk dat ze op zoek waren naar een soort van exotische films uit andere gebieden die ze normaal gesproken programmeren. Dus ik denk dat het feit dat onze focus zo authentiek was, denk ik, ook zeg ik het zelf, maar ik denk dat dat wel belangrijk was voor de keuze, denk ik. Want je probeert er niet een internationaal verhaal van te maken. Natuurlijk, het is een internationaal verhaal, maar het is een Curaçao's verhaal in het papiaments dat iedereen eigenlijk zou moeten zien. Hoe waren de reacties op de vertoning bij het Curaçao International Film Festival? Ja, heel erg bijzonder. Erg bijzonder. Kijk, het team, dat maakt de film ook heel erg bijzonder, dat het team eigenlijk bestaat grotendeels uit lokale artiesten, lokale professionals uit de filmwereld. Dus productie, art department, zelfs geluid. Weet je, al die dingen
dus ik bedoel meer muziek eigenlijk. Jean-Jacques Roger, de gitarist, heeft de muziek ervoor gemaakt. Dus het idee dat we met z'n allen dus een team hebben gevormd en daarmee een film hebben kunnen maken die laat zien dat we niet alleen inhoudelijk mooie dingen hebben om te vertellen, maar technisch gezien hebben we ook een mooie film kunnen maken. Weet je wel? Want dat zijn ook dingen die belangrijk zijn om te vertellen. Weet je wel? Dat mensen beseffen van de vooruitgang kan je wel zien in dit soort dingen. Weet je wel? Dat de professionals, local professionals, als we een kans krijgen, meestal, laten we wel zien dat we aan verschillende kanten wel vooruitgang hebben geboekt in de laatste jaren. We geven gewoon een visitekaartje af, ja, zeg maar. Precies. Nou, mooi. Precies. We volgen jou op 5 juni. Ik hoop dat alles goed gaat en dat je daar nog meer aandacht voor de film gaat krijgen. Maar ik vond het in ieder geval mooi om van jou te horen en te feliciteren. Mooie Curaçaose film in het Papiaments in New York. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ik vind het ook heel bijzonder om te zeggen dat ik vind het belangrijk om dit soort kansen te krijgen om hierover te kunnen praten. Want het gaat niet voor mij en mijn accomplishment of mijn film. En het is heel belangrijk, denk ik, om mensen aan te moedigen en te inspireren. Weet je wel? Van, als je bezig bent met film, hebben we het gevoel dat we ver van huis zitten. We zien al die mooie dingen internationaal en denken van, goh, kunnen wij dat wel bijbenen? Ja, dus ik hoop dat dit als een soort, ik vind het belangrijk om te delen, meer als een soort van, weet je, connection met iedereen die hier bezig is met film en ook voor het publiek, weet je wel. Dat ze kunnen appreciëren van, we maken stappen en het gaat de goede richting op. Mooi, gefeliciteerd. Dankjewel.